till först in i video Marfurik förlorar jag du bör mäste sentensen det är en källare i musikappmark kogad nicht stort mest stort ut nöjd men det kan säga när jag är loss från det och så jag ska säga inte antrek men jag är inte från planen när där till kan och så säger att jag ger musik mogen maken dus stap 4 ondervragen doe deze stap voor jezelf en nu stap 5 de Loki methode en ik had je al gezegd dat ik even terug zou komen op Aristoteles en dat dit eigenlijk een methode is die voor mij aansluit bij de grootmeesters omdat het een methode is die je toelaat om heel veel woorden van buiten te leren nu ik heb mijn eigen methode zoals Aristoteles ook de zijne heeft en het noemt de Loki methode en die werd gebruikt door de Romeinse legers de generatie de Romeinse legers die hadden de gewoonte om eigenlijk iedereen waarom noemen ze dat? Bataljon is het niet, die mannen die hebben een andere naam voor. Cohort? Nee. Ik zou het niet weten. De generaal die in zijn leger, zijn deel van het leger, wist hij iedereen bij naam te noemen. Daarover gaat het. En hoe heeft hij dat gedaan? Door de Loki-methode van Aristoteles te gebruiken. Zo simpel is dat. En de bedoeling is eigenlijk hier bij de Loki-methode dat je een aantal plaatsen in je huis afwandelt, in je hoofd, en in elke plaats in je huis laat je, als het ware, een stukje informatie dat je dient te kennen, liggen. En als je huis te klein wordt, dan neem je de tuin erbij, en als de tuin te klein wordt, dan de straat, het dorp, de stad, de hele wereld. Het gaat er gewoon om dat je, als je wandelt, een vast patroon hebt, altijd dezelfde wandeling maakt en altijd een aantal voorwerpen van je leerstof daarin legt, die je herkent. En het grappige is, als je inderdaad terugwandelt nadien bij de herhaling, dat je die ook herkent. Nu, om deze methode te doen, in de praktijk heb ik mijn huis genomen. Grapje. Ik heb op internet ergens een huis gevonden, een grote villa, en we gaan even nagaan op welke manier we dat kunnen doen. Dit is de plattegrond van het benedenste verdiep. En daar heb je 1 de inkom in, de gang, 3 het zwembad, de tuin, de bijkeuken en zo ga je verder. Wat ik nu gedaan heb is eigenlijk een aantal plaatsen, in dit geval 9 plaatsen, vastgelegd. En dat wil zeggen, de volgende keer als ik in mijn gedachten door dat huis wandel, heb ik 9 vaste plaatsen. En op die 9 vaste plaatsen kan ik dan stukjes informatie achterlaten. Mocht dit niet voldoende zijn, heb ik al aangegeven, kan ik daar nog een tweede verdiep bij nemen, enzovoort. Dus, stap 5, de Loki-methode. De bedoeling zou zijn, als voorbereiding voor de Loki-methode, is dat je gewoon het volgende uur, en ik weet niet of je een uur nodig hebt, en ik weet ook niet of dat je een 100 moet nemen, is dat je een aantal plaatsen doorloopt in je brein, en dat werkelijk doet. De enige manier om te ervaren hoe krachtig dat is door dit te doen. En mijn ervaring is het, dat als ik een huis neem dat ik ken, niet zoals dit geval, dat ik een huis neem dat ik ken, mijn eigen huis, dat ik het veel gemakkelijker kan plaatsen. Dat ik de feiten gemakkelijk kan terugvinden. Dus ik zou zeggen, doe maar even. Dit is een memory stick methode. Ik heb een eigen memory stick methode, ik heb die opgebouwd door een aantal memory sticks te nemen van andere grote artiesten en die samen te voegen tot iets waarin één ieder mee kan werken. Wat ik aangeef, het duurt niet zo lang om mijn memory stick te leren en je kan er heel gemakkelijk en heel handig mee werken. De Loki-methode. Hier zijn mijn dagen en mijn zaken die ik dien te kennen. Hup! Zo snel ging dat. Ik heb, ja, bij 1, het valt juist buiten het beeld, bij de inkom heb ik D-D gezet. In de gang heb ik Normandie gezet en inkom D-D. Wat ik zou doen als het mijn inkom is, dan zou ik bij de inkom een foto zetten, een kader van D-D, van de dag, mijn ouders die getrouwd zijn of zoiets. En in